Okay, everybody, lie down on the floor and keep calm. Beste kijkers, ik ben hier in Farup Sommerland voor de eerste keer. En ik ga jullie nog allemaal andere parken laten zien. Nou, in ieder geval, daar hebben we Poort, daar hebben we mijn vader Iris. Nou, Iris is nu de hand en als aan het omdoen voor de ontbijt. Daar hebben we nog een winkeltje. Daar nog. En dan hebben we daar een leuk treintje. Daar hebben we wat personeel. En daar hebben we de parkeerplaats. Nou. En daar een boom. Ja. Zo.
Ook die hebben ze hier in deze man. Ja. Ja. En door de storm lagen er een aantal om ook nog eens. Ja. En